Hallo allemaal, daar zijn we dan, dag 6 van onze Dorset Tour. Omdat we wisten dat het zou regenen vandaag, kwam Nigel ons ophalen met de auto. Ja. Nou. Samen met Steve gingen we naar een museum. Benieuwd welk museum? Sammy Miller is een motorlegende. Hij is 11-voudig Brits trials kampioen en winnaar van meer dan 1400 wedstrijden in verschillende disciplines, terwijl hij zijn eigen machines ontwikkelde en onderhield. Tijdens zijn opmerkelijke carrière van 8 decennia vond hij nog steeds tijd om zeldzame en interessante motorfietsen te restaureren. Hij transformeerde onherkenbare roestbakken in verbluffende, fabrieksverkerende en perfect werkende staat. Hij bewaarde deze als privécollectie tot 1980, toen hij zijn collectie openstelde voor het publiek, zodat zij konden genieten van de aanblik en het geluid van deze iconische machines. En zo ontstond het Sammy Miller Motorcycle Museum. In 1996 kocht Sammy een oude boerderij in New Milton, die in verval was geraakt. Toen hij de potentie zag voor de perfecte locatie om de museumtentoonstellingen te presenteren, begon hij met het ombouwen van de schuren tot een indrukwekkend modern gebouw. Tegenwoordig wordt het museum gezien als huisvesting van een van de mooiste collecties volledig gerestaureerde motorfietsen ter wereld, met onder meer fabrieksracers en exotische prototypes. De 91-jarige Sammy is nooit iemand geweest die stilstaat. Daarom is hij nog steeds aan het werk in zijn heilige werkplaatsen in het museumcomplex en rijdt nog op zijn gerestaureerde motoren. That's really nice, huh? Joe Ice Racer. Yeah. Eee. Goh, look at this.
just need to show you something, Dunk. It's even got the year you were born. Look at that, look at that. It's a Duncan. So here you can do your off-road with.
Do you like your playground? I love it. Very lucky. What a daredevil. Nigel, did you choose one already? Oh, All of them. It's nice, really. sorry.
Na uren genieten van alle motoren was het tijd om de innerlijke mens te verwennen. Nigel moesten we mee terugslepen, want die was echt een groot kind in een snoepjeswinkel en kon er maar niet genoeg van krijgen. Als jullie zelf geen genoeg kunnen krijgen van deze video, kijk dan naar de video's van Nigel. Hij heeft bijna alle motoren op foto vastgelegd en er 3 afleveringen van gemaakt, waarvan de links in de beschrijving staan. Het Sammy Miller Museum is als je in de buurt bent zeker een bezoek waard. Proost! In een echte Engelse pub met voor Steve, Sil en Henry een typisch Engels biertje. Terug in de caravan hebben we naar een video van Nigel gekeken en ons nog heerlijk vermaakt. Bedankt voor het kijken en we hopen dat jullie net zo genoten hebben als wij. Dit was het dan weer voor vandaag en we zien jullie graag weer terug op dag 7 van onze tour. Tot dan en doei doei!